Stichting Wakker Dier wil van megastal naar. Als er iets misgaat, bijvoorbeeld een stalbrand, zijn meteen heel veel dieren de dupe. Het is echt heel zorgelijk. En Kruising dan wordt jou nog heel tijd grutte argewage. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Het tal megastal in onze provincie is in zo'n tijd Botanna. Dat blijkt uit cijfers van de Wageningen Universiteit. In die zone hier kwamen er goed 40 megastallen bij. Cijfers dat Stichting Wakker Dier zwaar genoeg had. De megastallen binnen nevens de stichting gevaarlijk voor de beesten. Je moet je voorstellen met zo'n megastal, heel veel dieren op een kleine ruimte. Als er iets misgaat, bijvoorbeeld een stalbrand, zijn meteen heel veel dieren de dupe. Het is echt heel zorgelijk. De stallen werden heel iets grutter en de Lietse boeren houden ermee op. Het grootste probleem, waarom hebben we deze veefabrieken? Door de slechte prijzen, door de kiloknallers, door het feit dat alles voor een duppie moet. Een boer kan bijna niet anders dan zoveel dieren houden. En dus is het heel belangrijk dat mensen meer gaan betalen, supermarkten gaan betalen en dat we grenzen stellen. Grenzen aan deze groottes. Door megastallen te verbieden. In een reactie liet landbouworganisatie LTO weten dat de omvang van de stallen geen negatieve gevolgen heeft voor het welwezen van beesten. Ik verantwoordelijk deputaire Johannes Kramer vindt de kritiek van Wakker Dier misplaatst. Ik mijn liedere staan wil net zeggen dat de business daar zo volle beter hebben. Sterker nog, versboenen kei willen we eigenlijk niet meer. En die hier ornaris meer bij de liedere staan. Dus het beeld moet nuanceerd worden, met meer positief benaderen worden, denk ik. En vooral malkoren, net oerboeren praten, maar mooi boeren praten. Het meldpunt voor verkeersonveilige situaties van Omroep Friesland had goed zo'n 100 meldingen opsmieten. De meesten kwamen uit Ljouwert, maar opvallend wie het tal meldingen uit Damwart. Het wie eerst een rotonde, nou is het een kruispunt. Of aan is gewoon een plein met pjel niet midden. Varrangzegels zijn net bedoeld voor automobilisten, maar nou varen pjellendel of eromheen. Ik oerstekken op dit drokke kruispunt is net makkelijk. Ik vind het maar lenk. Wat is er nou zo gevaarlijk dan? Nou, als je eronder gaat. En ik vind het maar rare hoeken. Het weer is een rotonde Ja. en nou is het zo. Ja. Die auto's hier, dat is ook gevaarlijk. En die moet maar een ongeluk krijgen. Dan ben je net, dan ben je nergens. Hè? Ik weet net wat dit is, nou een zebrapad. Nee, het is net een zebrapad. Nou, dat zie je. Is dit nou een zebrapad of net? Ja, wat, eigenlijk net, hè? Nee, nou, ik vind het van de fietsers is het onduidelijk. Motorrijden is populair, dat toch blijkt uit cijfers van het CBS. Hielendal had de mooie dagen ontbreken, komt de motorweg van stal. Het zware getek voor een stijging van het tal ongelukken met motorrijders. Juist baden er in een peeroerentijd 3 ongelukken dat motorrijders bij belutsen winnen. Nevens instructeur Philip Schoffelmeer is het geen toeval dat er in de maaitijd meer ongelukken binnen. Een hele hoop van die motorrijders, nou, je zou ze haast vergelijken met hokkelingen. Het is net of de adrenaline zo ontzettend door het lichaam heen gaat dat ze dat niet onder controle hebben. Voor de automobilisten, zoek alsjeblieft even om die motorrijder, want ze zijn er weer. En voor de motorrijders, zorg ervoor dat je voertuig in orde is, dat je mentaal voorbereid bent dat je weer gaat rijden. En zorg ervoor dat je vaardigheden in orde zijn. SC Cambuur had juist een beetje goede zaken die voor de strijd om de nijcompetitie. De waard woen van FC Den Bosch met 2-0. Een verslag van Geert van Thun. Na een jaloerde niks is hier de prachtige paas van Sai van Wermerskerken op de voortsprintende Siganic. Die weet de bal rond te lezen. Het oerstapje is van Molen. Het inzitten is van Schilder. Dat had hij wel eens beter dienen. Maar met help van de centrale verdediger van Den Bosch, Faizanen, werd het toch 1-0 voor Cambuur na 34 minuten spelen. En dat viel goed bij de Leuters. In de tweede helft de corner van Molen. De holle van Steenvoorden. Zijn nummer 6 alweer dit seizoen. Cambuur leidt met 2-0 en pakt de oorwinning op de Bossenaren. En René Haken weet dat het al jaar nog net klaar is, maar bij mooie punten. We vertrouwen het waar. Hier is Piet Paulusma. Simmerwaar in uw provincie en de komende nacht. Ja, een vrij heldere nacht met zijn overgraden. Eerstelijke wien, matig en vrij krachtig. In Vlagen nog de kracht 6. Dan morgen, een dag met zinnen, de meeste zinnen van Nederland. En warmte, 24 graden. Zuid-zuideerste wien, matig en vrij krachtig. In de joentijd en vooral in de nacht, kans op een paar buien. En dit weer Kijk op Friesland. Nog een heel noffelijke jong.